23 februari ging het D-Spot Festival door in Brugge. D-Spot is een dansfestival dat op zoek gaat naar jonge talentvolle dansers en performers. Wij volgden het beloftevolle duo Frank en Robert, of Robert en Frank, in de aanloop naar hun voorstelling. Wij maken verschillende dingen over verschillende media heen. En nu hier vanavond spelen we een theaterstuk. Edoch met de nodige snuifjes video bijvoorbeeld. En ook met de nodige snuifjes beeldende kunstelementen. Dus eigenlijk combineren we dat wel en heeft dat wel kruisbestuiving, die activiteiten in die verschillende media. Ik denk dat wij vooral ook altijd proberen om een universum te creëren, een soort van sfeer. Dat is zeer specifiek en voor onszelf is dat leesbaar, omdat dat universum samen gemaakt wordt. Maar dat wordt wel nooit gemaakt met een voorbedacht idee. We hebben een soort van methode ontwikkeld waarbij dat we een soort van pitch hebben en we pingpongen dat aan elkaar. En dat groeit terwijl dat we dat aan het pingpongen zijn. En zo creëren we dus een wereld. De artiesten zitten zelden stil. Hun idee veranderen ze constant, waardoor elke voorstelling uniek is. We hebben dat met al ons werk, dat we dat niet echt goed kunnen gerust laten of kunnen beslissen, het is af en we komen er niet meer aan. Ik vind het wel belangrijk dat er... Ik vind dat wel dat belangrijk dat je blijft werken. Want anders wordt het machinewerk, hè, wordt het zo bijna fabrieks. Dan is het niet tof voor jezelf ook. Het duo kijkt uit naar de voorstelling van vanavond. Het publiek mag zich aan een gevarieerde show verwachten. Ik denk dat we wel het stuk maken met een bepaalde verwachting. Of we hebben onderling een afspraak dat we genereus willen zijn voor het publiek. Dus we willen op zijn minst dat we het publiek niet verveeld hebben. Dat ze hopelijk op het tipje van hun stoel hebben zitten kijken. En ook wel enkele momenten van ontroering en van verwondering hebben meegemaakt. De zaal stroomt vol en de lichten gaan uit. D-Spot is klaar voor de lancering in de wereld van Frank en Robert, of Robert en Frank.